Ik sta in de moddergat en ik ben op zoek naar Pake Hans. Hij is opjoend terug zijn lietsdochter Nathalie. Eigenlijk namens alle lietsband, maar zij heeft dus een berichtje geschreven. Pake Hans heeft namelijk last van longkanker. Heel traject ondergaan, maar inmiddels is er goed nice en is hij skin verklaard. Dus dat verdient een feestje. Dus ik heb wat lekkers meenam om het te vieren. Dus we zullen even zien wat er thuis is. Hier is de bel. De kerstman, die zit direct nog. Ik doe het zo even. Ja. Dat weet al. Dus het moet nog goed komen. Goeiedag. Hoi. Ja, verrassing. Oh, ja, ik woon hier niet. Oh, nee, we zijn eigenlijk op ziek. Naar Hans inderdaad. Oeh, ik ga je horen. Ja. Moment. Is goed. Ja, weer ben je van Paken inderdaad. Volgens mij kan Paken er al aan. Shirt is on. Daar ben je er al, Paken. Wat hebben we nou? Ja, verrassing. Dit is een verrassing. Dit ja. is bijna een overval. Ja, daar liep het wel, ja. Ja. Ik lag even op bed. Ja, nou dat moet kennen. Wij hebben een mooie verrassing. Ja, dat wist je natuurlijk net. Nee, ik weet van niks. Nee, dat weet ik de bedoeling. Ja, we hebben hier een berichtje gekregen van iemand. En die vertelde nou ja, dat je best wel zwier gewoon hebt. Ik heb best een sfeer hier, want ja. Ja, Ja, maar het ligt het nou wel knap, heb ik begrepen. nou, ik ben geopereerd aan de longen. Ik heb mijn rug de longhersen eruit halen. En omdat ik daar een tumor op hier. En ik heb vorige week het jaar gekregen dat ik scheer ben. Dus dat is nou hartstikke dat- mooi. probeer die op te knappen. En Ja. dat gaat wel heel moeilijk, want ik heb gewoon heel weinig lucht. Omdat ze me niet long heeft. Dus Ja, met een beetje doseren. ja, een beetje rustig hoor nog. En, Kalm aan en ja, het waar met een beetje mooi ben. ja, maar die kelt er niet hoor natuurlijk. Nee, die kelt die slacht er hut in, ja. Want vorige week probeerde ik even te fietsen, maar die kelt. Maar dat doen we niet. Nee, Nee. Dus ja, ja, dus wel een beetje zwierhand, ja. ja. Nou ja, de Wien en die zei dat verdient het wel een opkikker, want een paar is er altijd voor iedereen. En ja, dus zij moet een verrassing hebben. Nou, tegen daar. Heb je enig idee waar dat West het, die is een berichtje gestuurd heeft? Paken. Ja, het is een paken, zei ze. Ah, zo zegt ze dan, Nathalie. Ja, klopt helemaal. Ja, Oh, wat leuk. Ja. Wat leuk. ja. Ja. Die had een berichtje en ze zei ja, het is namens alle Lietsband, want nou ja, je bent naar wie is met de Lietsband, neem ik aan. Ja, hartstikke weet maar. Ja. Dus nou ja, ze hebben best wel blij dat het nou weer positief nice is. Nou, Dus dat verdient het wel een lekker pakketje. Dus ik ga je wat lekker staan. nou, zo eens even zien. En daar mag je met je dan lekker van gaan genieten. Jongen. Er zit van alles wat in, dus Een echte bakker. van de echte bakker, ja. Oliebollen. Ja, hartstikke mooi, hè. Jongen, die Nathalie. Ja, Die Nathalie. Ja, nou ja, er zijn al wat Lietsbanden hier verzameld volgens mij, dus dat kun je maar uitdelen. Je bent het weer. Ja, Ja. dan kun je maar uitdelen. Nou, hartstikke leuk, hè. Jongen. Dat met hier niet op halen. Ja, nee, dat moet direct. Ja, maar direct. Ja. Het is een beetje besleen, want ja, het is wat koudig, maar Dan maar misschien, nou, dat ligt erop, hè net? Prachtig, hè. Prachtig. Dat lust je Dit mij wel mooi, in. Halla, hè. Ja, Oliebollen, lekkere broodjes. tje. Prachtig. Nou, ik heb hem lekker genieten. Dank u wel. Ja, Nou, Nathalie, Super. hartstikke bedankt. Hartstikke bedankt. Ja.